Dag Lucas. Ja. Ga je een stapje zetten? Ja. Ga je een stapje zetten? Kom eens. Nee. Lucas, kom eens. Nee. Kom eens bij mama. Nee. Waarom niet? Kom, lieve. Lucas, kom. Kom. Lucasje, kom. Ja. Oh. Zeg. Lucas, Ja. dat was het wel niet, hè? Dat was het niet, hè, Lucas? Lucas, Lucas, Ja. Lucas. I love you. Nee. Nee?